Vanaf vrijdag Lipsa dan directeur voor STVS Raoul Abizoina die kick-off voor begin verzamelen money nanga spullen gidensma voor brokopondo sang bigi watra nakding. In a kader disi da want to tra organisaties nanga sma wang yepi bay voor yepi lieder de notu voor den sma na brokopondo en tide umbe ap wan interview nanga Masra Orfeo Lamey voor inschrijven wan lever wan bijdrage zodat desmadra pe kan vinden yepi. Toen directeur Abizoina me heeft gesproken hierover, heb ik niet geaarzeld. Omdat wanneer mensen in nood zijn en ongeacht verschillen, moeten we politiek overstegen. We moeten humanitair denken. Het gaat om mensen. Het gaat om Surinamers. En Brokopondo historisch heeft altijd een bijdrage geleverd. Als het gaat om stroom, als het gaat om goud, de edele metalen. Dus we moeten soms onszelf uitdagen als Ranamangs. Voor denken nationaal. Je begrijpt toch, je lobby's op proppen, je lobby aan troa. Aan het eind van de dag moeten we kunnen eten. En dat ik betere moro of je betere moro me. Het gaat een beetje als systeem poripje zo in akkoord. Er is veel tegenstellingen. Maar ik denk dat de natuur ons ook dwingt om samen te komen en de krachten bij elkaar te bundelen. Ik wil ieder oproepen met elkaar alasma. If je hebt een reserve rol toiletpapier, if je hebt sanisa eigenlijk in gebruik water, je hebt sansadesma op vanudu drape, je hebt dan voor brokoponden en we roepen op voor naar STVS. De aladi van 8:30 denk ik tot 2:30. Voor deze makan dompo de sana STVS. Me luko go in de camera. U yep umi de serana voor brokopondo. If you want doneer, je hebt nyansani blekjes zware, je hebt een ponto sukuru charing, je hebt spoon, je hebt preti, je hebt toiletpapier, toiletartikelen, kande, je hebt fifi roulon, je tante Senegia Holland. Zijn toe. Je sabi toch, if je hebt sansa des ma kan gebruik diarree, anga desan dat die des ma kotak pampers, manverband. Doe het. Doe het. Dat is de oproep. En doe mee aan, is op tak dem af STVS, nek nationale zender. Op een verantwoord toe, behalve nieuwsu. Taki de man de bereid, want ieder klaag van je hebt een contract, dan dit, dan dat. Maar het punt is, STVS is er, maak gebruik ervan elke dag. Vanaf die day, 8:30, kom je 2:30 bakken naar ik kan go. Je doneer en ik kan garanderen, want mijn directeur Abizoina Taki, dat ding gaat transparant gebeuren. Je zegt, je shippen je middelen ego. Je zorgt dat die money ook toe, want we vragen ook geld, want soms in Alibidici, als je geld vraagt, kan je met geld genoeg doen. En het gaat op bankrekeningen. Ik denk dat jij het in beeld zal brengen. Dus we roepen allemaal op. Hoe krijgt dat initiatief mee? Alla de matif mee, alla de netwerk of mee. We roepen op. Kono luku links, kono luku rechts. Kono luku libisma. Kono luku desma brokopondo. Lek fay taki takwan pres Paris ani tak luku is nou een nationaal belang wins u abu differenti anga politiek wise ano op prins pari ade in a geval dis vooral voor brokopondo want lek fay taki soma is tak ana wapchi wat reep sa drape eigenlijk maar kan die kategi des maar precies seep sa precies in brokopondo luku no sa de beelden tegen me sa mi aishi nataki awatra ekring meters dus nek fa dak de ja ama edora dak. En hoe ze vast aan de smalas ding in boedel, smalas chinengere drape, toilet, ome morsu sani, anotak morsu ma isap ta watera kring, a 17 tank ome troebe en de sma, moes was den vat, dem wasi dem dringi, waar gaan ze hun behoefte doen? Ik wil niet kijken naar het gedeelte van wie het gaat financieren, wat de verantwoordelijkheid is van de regering. Ik heb mijn mening erover, maar dat laat ik aan die mensen. Maar het punt is nu dat hoe je des man de toiletartikelen, hoe je des man nanga drinken, gezond drinkwater, de kinderen, de baby's, de zwangere vrouwen. Dat grieft me, de schoolkinderen. Kuluku voor pakatori dat aan. Awatra hier valk drape. En het lijkt er niet, het ziet er niet naar uit dat binnenkort awatra Osaka, want de man ospeyo, want awatra in een stuurdam hier valk. Dus laten we naar factor mens kijken. Laten we kijken naar het leven. Laten we kijken naar onze mede-Surinamers. En dan goed doneer. If ammonie de zodanig. Dan kan je densma terwijl land die bezig. En bra,
No, de wist je tak alleen, kon toch? Sana oproepsere figi yu gides madrape na Brokopondo. Luku, moet dit nou puur uit mijn ati. Brokopondo heeft veel ondernemers. Brokopondo moet nu gaan nadenken hoe ze buiten de politiek, qua ondernemers, elkaar gaan verenigen. Para klaagt over afval, Brokopondo klaagt over ditjes en datjes. Laten wij in Suriname beseffen dat wij als mensen van Brokopondo zelf, de man naar de graafmachine, u bigi luku soort pressie op buku opo. Wees nou een hectare, u bigi buku opo, takwan 2 eurosma kan de drape. Brokopondo ap udu. Brokopondo ap ome ondernemers, ome mannen truck en dergelijke, ome kennis. Te veel leunen op de politiek gaat ervoor zorgen dat je laat gaat eten. Het is geen sneer naar de politiek, het is de realiteit. Als ik verantwoordelijk moet zijn voor jouw voeding, voor jouw bescherming en voor jouw welzijn, dan ga je wachten op mijn tempo. Ik wil de mensen van Brokopondo, ongeacht politiek, want politiek kan een keer praat voor ons, maar je kan redisi. Hoe kom bij elkaar? En hoe luku, if we boeken een pressie op de ondernemers, dat is nu zo actie ammonie. Maar if je kon naar je machine, je kon naar manschappen, wanneer alles is geld. Als we met manschappen komen, anderen komen met middelen in, voordat je denkt, komt alle hulp sneller. Dus men moest leren dat jong, een politicus moest creëren strategie. Ze man beloven in propaganda. Een man chanta, mij chant in het, chant een meter van babyboy, als ik naar je kijk boy, die zie dat die. Maar het punt is uiteindelijk, we moeten realistisch zijn en leren dat verantwoordelijkheid de beste positie van iemand is. Die teki verantwoord toe, je knap teranga. Je doet van Juwani en je doet naar Jusma. Begrijp je? Want je hoort ook gevallen toch van ja, dus man om koin een foto. Maar eerlijk, ik tegen een man dat hij van laat dat achterwege. Isabi toch, we zijn allemaal Surinamers, ongelukkig ne blakanik alleen. If als stuw dan bij de bakkai jari da ilasi bankstel, i bedi, i tv, i wasmachine, dat i botak terafasi. Laten we niet verwijten nu, alhoewel mensen te verwijten zijn, maar dat is voor een ander moment. Laten we kijken hoe die mensen gaan helpen en de ondernemers. De sma voor Brokopondo sada Holland, de sma Marwina sada Holland, de sma Srana sada Fransie. Ko bondru. Dat u hebt desma met desma kooi naar sociale rust, want alibi teranga. Isabi toch? En goed je desma naar sociale rust, u doneren money naar STVS, u doneer de middelen, u tja den toiletartikel, u tja blikjes zware. Wees ja 5 blok charing, uno lafiere, tja 5 blok uno lafi, nou een boom ati abi. En het gaat niet altijd om de hoeveelheid, om het gebaar. De straat. De straat.